Ja, zie, daar is er al. Ja, wat best aan het doen, Aaron? Ik ben nou de oude olie de mat eruit, want ik moet een nieuwe oliefilter erin. En wat moet er meer gebeuren? De voorvarken. Dus dat moet ik mij veren als een hobbel hoe geert of zo. Hè? Dan moet er veren. Nou, en soms dan worden die laag nog wel eens lek wezen. Als ze lekker, moeten ze vervangen worden. En dat controleert Ja. eigenlijk. Maar was dan ik monteur worden? Nee, Nee, hè? nee, dat net. Maar ik vind het wel mooi als hobby. Aaron had orenplan. Hij was zijn eigen snackwine beginnen. Hij is een van de eerste fjouwe deelnemers aan motozorg. Er ben ik al fjouwe nieuwe aanmeldings bij Rondom Zorgwaai. Een instelling van mensen met een psychische of verstandelijke behandeling en bijgelijks gedragsproblemen. Leest meer dan alleen nog poetsen, hoop ik. Ja, ik heb wel aardig wat geleerd. Ja? Sleutelen en onderdelen vervangen. Dingen die ik had verwacht dat ik nooit zou leren. Ik hoop dat ik, als ik ooit eens een motor krijg, dat ik gewoon zelf weet hoe ik hem moet repareren als hij stuk gaat. Uiteindelijk is het de bedoeling dat mensen er een monteursdiploma halen. Gaat het wat? Ja, gaat hartstikke goed. Maar wat leren ze hier nou? Motoronderhoud? Motoronderhoud spreekt voor zich. onder andere. Ja. Het gaat natuurlijk ook om het stukje sociale contacten. En het gaat, ze leren ook een stukje theorie natuurlijk. En het is gewoon een zinvolle dagbesteding. En motoren is natuurlijk hartstikke gaaf, hartstikke stoer. Nou zit hier verderop in de straat een officiële motordealer die ook onderhoud doet. Wat vindt u ervan? Daar hebben we een hartstikke goede band mee. Daar halen we onze onderdelen nu vandaan. En die is ook best wel betrokken bij ons. En die vindt het ook leuk wat we doen met die jongens. Het is geen oneerlijke concurrentie. Nee, we zien het echt als een samenwerking. Het is echt net goed keper, want lieke professioneel. En Elsenien is welkom als klant. Mijn dochter, hè? Ja,